It's Onktime. Let's start the show. Welkom bij Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. Ja mensen, misschien heb je het gezien, misschien heb je het gehoord. Of weet je er iets van? Er beweegt iets in Roermond. Een vogel, de witte raaf. Wat is het? Wie is het? Wij gaan het onthullen. En blijf vooral kijken, want vervolgens gaan we zien en horen wie de Mathilde Haanspeld heeft gewonnen. Want zij is hier te gast samen met mensen van de Vrouwenraad Roermond. En daarna sluiten aan tafel aan Roel en Lara, want zij gaan vertellen over een tentoonstelling en een boek. Johan. Precies, een boek van Huub Pollen. En dat is de vader, respectievelijk de opa van beide producenten. En het is een heel bijzonder boek geworden. Welkom bij Midden-Limburg op zondag. Nou, links van ons Racey Kouwmans, hartelijk welkom. Je zit hier niet toevallig, je hebt geen vleugels en geen veren, maar ja... Vertel, want we zijn heel benieuwd. Vertel. Ja. Nou, ik ben een van de initiatiefnummers van de Witte Raaf Remun. Ja. En daarvoor zit ik hier, dat je wilt weten wie me staat. Ja, precies. Veelzijdig. Veelzijdig. Nou. Wat is precies de witte raaf? Nou, de Witte Raaf, het komt natuurlijk vanuit mijn politieke achtergrond Je ook. zit in de gemeenteraad. Ik zit in de gemeenteraad, maar de eerste keer dat ik de uitdrukking Witte Raaf hoorde was bij mijn accountant. En de accountant zei van, Rezi, hier zit in een Witte Raaf. Zeg, een Witte Raaf heb je nog nooit van gehoord. Wat is dat voor iets? Nou, zegt dat is een positieve uitzondering In de massa. In de massa. Of ja, op een werkgebied of op, maakt niet uit. En toen dacht ik van, Witte Raaf, maar dat is wel leuk. Want er is nu zoveel negativiteit in de wereld. En daarmee werd vergeten dat er gewoon heel veel mensen zijn die wel leuke dingen doen. Die positief in het leven staan. Die gaan over hebben voor de buurt of op cultureel gebied of op maatschappelijk gebied. En ja, we dachten van, als we die nu eens in het zonnetje kunnen zitten. Van, nou, hier zit nou ook echt een Witte Raaf. Daar is het eigenlijk met begonnen, met dat idee. Schoon. Ja. En met hoeveel man zit je dan? Nou ja, goed, de beweging is eigenlijk meer een online platform. Hè? Dus het is niet per se dat er een persoon achter zit. Ik doe het voornamelijk met mijn schoonzoon. Ja, leuk. Ik heb een nieuwe schoonzoon. Kijk. En met de leden van onze partij natuurlijk. En het is eigenlijk de bedoeling dat het een beweging van Remun werd of breed werd. Want de mensen kunnen ook zelf andere mensen aandragen. Hè? Dus ik van, mijn buurman, dat is nou eigenlijk een Witte Raaf. En dan gaan we de heren en dan krijgt er een speltje. Ja, een mooi speltje delen jullie uit. Jullie gaan ook bij mensen op bezoek, maken dan een filmpje. Ja. En hoe selecteer je nou die mensen die je zo'n speltje wilt geven? Nou ja, goed, dan ga je natuurlijk kijken, is het een Witte Raaf? Maar we willen eigenlijk natuurlijk laten blijken dat bijna iedereen een Witte Raaf kan zijn, als ze zou willen. Ja. Sommigen niet, maar goed. Maar wat ik al zei, ze kunnen aangedragen worden. Dus er zijn mensen die hebben gereageerd op de Instagram. Van, mijn buurman of mijn buurvrouw. En iemand zegt zelf, ik voel me nu echt een Witte Raaf. Ja. Nou goed, en dan ga je ze de heren. En dan krijg je een leuk gesprekje. En, Ja. Nou was het natuurlijk een beetje mysterieus wie erachter zit. Jullie kregen wel allerlei reacties van mensen. Heel veel positieve, zag ik. Ja, gelukkig. Dat is de bedoeling. Fijn. Ja, dat is de bedoeling. Ja. Als ze er nu hele vervelende reacties op kregen, dan schijnt het doel natuurlijk ook voorbij. Maar we willen het ook een beetje spannend houden in het begin. We dachten een beetje guerrilla-actie. Wel netjes. We willen eigenlijk... we zijn dus begonnen met het krietsbuiten. Ja. En willen we dat met water doen, hè, voor de natuur. Want we zijn ook duurzaam natuurlijk. Uiteraard. Maar ja, dan steeds ze met zo'n compressor overal langs op de straat. Dat vond je vooral niet zo'n goed idee. Dus ik dacht, maar kriet, dat duurt nog niet al te lang. Dan is het ook weer weg. Ja. Dus we vonden het ook wel leuk om het spannend te maken. Want ja, Dan begin je te mysterieus en leven. spannend. En dan gaan de mensen zich afvragen wat het is. En dan gaan ze zich volgen. En dan trekt zich het meer Je hebt meer exposure, zeg maar. Hoor. Ja. Ja. Heb je ook mensen gehoord in de echte wereld die daarop reageren? Dus niet alleen online, maar...
In de echte wereld. Ja, de echte wereld. Ja, tegenwoordig loopt het allemaal een Door beetje elkaar, doorheen. Hè? ja. Nee, ja, zeker in de echte wereld. Ja, en vooral als ze dan nog niet weten dat Sue erachter zit. Nee, precies. Ik kan me voorstellen dat je dan met Ja. een blozend hoofd zit Maar van... ook heel veel, wat zeggen ik ze? bloos niet zo gauw gelukkig. Maar heel gauw, ja, heel veel mensen vroegen zich dan af, ja, wat is dat toch met dat vogel? Ik zeg, ja, ik zou dat niet weten. Ik zeg, Sue, ik ken het. Ja. Ja. En Ja, dan door de dan smid. lopen ze er wel achter. Ja. Maar ja, wat ik zeg, over het algemeen heel positief. Wie ze er eenmaal achter kwamen dat het, Ja. hoe het versteekt. Dat, Ja. En wie ze bij de eerste terecht kwam, wie ging dat? de eerste... Kan ze oh, zich dat nog herinneren? Of kan ze immers herinneren van hoe ze Ja, was? nou, de eerste vond ik eigenlijk ook direct de leukste, omdat het niet specifiek immers is wat heel bekend is in Remunie of zo. Hè, want het gaat zich niet om dat ze echt bekend... Je hebt mega gepresteerd? Nee. Ja. En ze heeft heel lang in Amsterdam gewoond. En woont op de Donderberg. In die ja, beetje, zou je zeggen, niet zo net een gedeelte van de Donderberg, zou ik maar zeggen. Maar het zei van, ja, ik kom uit Amsterdam. En ik woon hier zo graag, omdat dit me hier ook echt aan Amsterdam doet denken. Ja. Aan de verschillende culturen die er wonen. En wie iedereen met elkaar Dat is een keer een positief omgeeft. geluid. Ja, Ja, dat maar bedoel dat is ik. het En ook. dat is wat we Willen uitdragen. willen uitdragen. En ja, Nina ja, dat is echt een witte raaf. Ja. Oh, Dus, en ja, wat deed het dan, dat het verdeeld had? ja, dat. Gewoon op de Donderberg wonen en zeggen Oh, dat dat is ik ben al niet een hartstikke blij. Ja. En het is... Oh, met, alle- ja, snap je? gelukkig zijn. Alle kleine gelukkig zijn glimmertjes en blij hoop, zijn mensen met, die blij zijn, in het ja. grote weer het klein. En, Ja, het hoeft niet mega groot te zijn. We hebben nu ook dat was een iets groter initiatief. Die wat we de Witte Raaf hebben uitgereikt. Maar ze zeiden dan van ja, we vinden het toch te zeer gelinkt aan de politiek, aan de SPR. Daar wil ik het zo meteen nog even Ja. een beetje over hebben. Ja. En die zeiden van ja, we mogen er eigenlijk niet dan met geassocieerd worden. Moet ik nu de prijs teruggeven? Ik zeg nou, nee, nu nog gekker. Natuurlijk niet. Ja. Nee, de prijs heb ik er gewoon verdiend. En ik snap dat ze dan niet door met in die zin dan geassocieerd was weer met de politiek. Want Maar dat aanvankelijk hoeft ook was het niet. dus gewoon geheim hè, wie het was. En Ja. heel veel mensen vonden dat ontzettend leuk. Ja. Op een gegeven moment hebben jullie een soort coming-out gehad. Van, Ja. het is toch verbonden aan een politieke partij. Ja. Hoe is daarop gereageerd? Nou, ik dacht, oh, dan gaan we wel het volgers verlezen, want ik heb wel stiekem gekeken wie ons volgde. En dan dacht ik ook, wat? En ik denk, oh, nu zal er wel een hoop volgers vertrekken, dat ze denken van, ja, daar beginnen ze. Maar dat is niet waar. Dus ze zijn nog mooi. allemaal gebleven en we hebben er zelfs nog volgers bij gekregen. Mooi. En ja, ik vind ook dat ze als, en daarvoor zeg ik ook in het einde van het filmpje echt bewust, ik hoop dat het verder gaat dan politiek, want het is natuurlijk een initiatief van uit de SPR. Maar het is niet, ja, het is ook te jammer om het puur alleen campagnematig te zien. Ja, want zo is het wel begonnen als een soort... Het is wel een beetje begonnen als campagne. Maar misschien joh. is het nu wel een beetje groter dan de SPR geworden. Ja, maar dat is prima. Dat Ja, zou ik dan helemaal is het niet wel erg mooi. vinden. Dat Ja. zou ik zelfs heel schoon vinden. En ik hoop Ja. ook echt dat het in die zin ook door blijft gaan. Ja. En dat mensen zeggen van ja, mijn buurman of mijn overbuurman of ja, het is geen anders als een Mathilde de Haan speelt. Ja, ik vind het fijn. Ja, want wem kan ze aanmelden? Iedereen, als ze zich bijvoorbeeld een kopje soep gaan verzorgen, of ze doen mantelzorg. Ja, of ze zijn, er zijn zoveel initiatieven. We hebben ook bijvoorbeeld Virginie Michiels. Die duidt aan, die zat zich sowieso al altijd heel erg in voor de bewonerstuin 307 en tegenover het ziekenhuis, die buurt. En die hebben er een huiskamer geopend, die hebben een shop voor nop. En dat is allemaal vanuit zijn eigen, die hebben geen subsidie of niks, ze doen ze allemaal zelf. Ja, dat zijn gewoon witte raven. En zo kun je het heel kleins uitgroeien. Nou, je het groot met het hoofd niet. Dan mogen ze ook, als ze altijd voor de buurvrouw de boodschappen thuis, was ze ook een witte raaf. Ja. Dus ik vind gewoon, we wonen in een gemeente en moeten voor elkaar zorgen. En dat hoeft niet altijd heel veel geld te kosten. Nee, Maar. het kan een positief geluid zijn. En het moet gewoon positief, ja, want er werd te veel gepolariseerd.
in de wereld. En mensen tegen een opgezatten. En dat is zin. Nou, aan de ene kant, hè, de SPR is samengegaan met jouw persoonlijke partij. Een van jouw doelstellingen was inderdaad precies dat, positief zijn en inderdaad constructief zijn. Ja, de eerste partij die ik dus begonnen ben toen, dat was de PR. Ja. Voor een positief Roermond. Ja. En ik vind de mensen zijn altijd gewoon heel gauw heel gauw slachtoffer. Of het werd me allemaal aangedaan. Of Calvinistisch. Of anderen zien het schuld. Ja. En ik denk van maar komen de best er zelf ook. En we mogen er zien. Iedereen we hebben mag een er hele zien. mooie stad, voor hele mooie mensen. Ik zeg altijd, achter iedere mens zit ook een mooi verhaal. Ja, zeker. En dat is, en dat werd ook vergeten. En om die leuke, fijne verhalen te zeggen van kijk, er zijn genoeg fijn, positieve mensen en we houden ons niet allemaal voor de kop. Nee, zeker niet. En dat willen we echt uitlichten en benadrukken. Nou, heel fijn dat je hier wilde komen vertellen erover. Superleuke actie. Blijf zo doorgaan. En ook succes met de verkiezingen trouwens. Ja, dat komt er ook nog bijna aan. Zouden we bijna vergeten. Ja. Zorg er maar voor dat de witte raaf blijft vliegen. De witte raaf blijft zeker vliegen. Okay. Zeker vliegen. En je bent altijd welkom, ook bij mij voor een kopje koffie. Zullen we zeker doen. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Ja, het is al bijna een traditie aan het worden. Jaarlijks komt de winnaar van de Mathilde Haanspeld bij ons aan tafel. En zo ook vanavond. Jawel, ze is welkom hier. Nicole Heijnen. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wat een verrassing. Ja, dat kan je wel zeggen. Hoe werd het bekendgemaakt? Dat je... Ik kreeg een telefoontje of ik die dag beschikbaar was. Ja, en Dus, toen? Waar moest je zijn? Gewoon van of ik die dag iets had. En of ik, dat ze dit jaar maar 1 persoon op het lijstje hadden staan voor de Mathilde Haanspeld. En dat was ik. Nou, toen was ik even stil. Toen viel het even stil. Ja. Had je hem totaal niet zien aankomen? Nee, ik had hem niet zien aankomen. Ik ben nog relatief jong, vind ik zelf. Ja, misschien hadden Dus, andere mensen het al wel gezien. Maar ik was echt totaal verrast. Het was echt een hele leuke verrassing. Ja, dat ik vind het ook echt een hele eer. Ik vind het ook ontzettend leuk dat het echt een vrouwenaangelegenheid is. Dus ik kan niet anders dan glimlachen. Dat is fantastisch. je hebt ook gekregen voor je jarenlange inzet, onder meer voor de speeltuin Kitskersberg. Heel veel mensen weten dat ook en zien ook hoe je voor en achter de schermen met die mensen daar aan de slag bent. Ja. Klopt. Hoe hebben ze bij de speeltuin gereageerd? Ja, die lopen allemaal apetrots rond. Echt, dat is fantastisch. Ik bedoel, we doen het ook samen. Hè? Dat zeg ik ook altijd. Dus ik draag hem ook op. En alle vrijwilligers die daar ooit hebben rondgelopen, die dan nog steeds rondlopen en die er gaan rondlopen. Ja, want zonder dat kan je het niet. Nee. Dus ik vind het echt een voorrecht dat ik dat werk kan doen, mag doen en dat zoveel mensen daar... het is echt een familie. Ja. We hebben er echt een familie van gemaakt en dat hoop ik ook echt de komende jaren zo uit te bouwen. En je komt ook in een Ulysterlijstje, want er zijn ook wel wat mooie voorgangers bij jou. Ja, zeker. Op het lijstje, ja, ik zeg, je kan niet anders als met die glimlach door mijn mond lopen. Maar goed, jouw kennis zul je niet gelijk naast de schoenen gaan lopen. Nee, zo zit ik niet in elkaar. Hoe waren de reacties van om je heen? Overweldigend. Ja? Echt overweldigend. Ook op Facebook. Echt iedereen die schrijft, ja, verdient en terecht en kan niet anders. En als je dat allemaal dan terugleest. Kijk, zoals Johan al zegt, ik ben normaal eigenlijk alleen maar met de positieve toekomst bezig, zeg maar. Dus overal voor rennen, zorgen dat iedereen alles heeft en dat de randvoorwaarden, dus ik schep de randvoorwaarden waar de vrijwilligers hun ding kunnen doen. Hè. Maar niet alleen dat. Dat vind ik heel belangrijk. Financiële middelen kunnen jullie... Dat zijn de randvoorwaarden. Ja. Dus Dus de doe randvoorwaarden dat is maar heel eens breed. Ja, Ik denk dat heel veel mensen niet beseffen hoeveel daarbij komt kijken. Ja. Maar dat hoeft ook niet. Als je dan zo begint terug te lezen, dan begint het zo een beetje in te zinken, zeg maar. Zo van, oh ja. En als dan ook nog mensen die je goed kennen bijvoorbeeld schrijven van...
dat persbericht wat de Roermondse vrouwen had. Ja, ik deed zo check, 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 check. Toen dacht ik echt van, wow. Oké, nou, naast je zit Fanny Kuiper, voorzitter van de Roermondse Vrouwenraad. Wat was de reden dat jullie voor Nicole hebben gekozen dit jaar? Ja, nou ja, waar te beginnen eigenlijk, hè? Ik denk dat Nicole, de Mathilde Haan spel, dat is echt een onderscheiding voor iemand die echt het verschil maakt en echt van betekenis is geweest voor de mensen in Roermond. Ik denk als je de reacties kijkt, dan is wie kent Kiskesberg niet, wie is daar niet groot geweest, zal ik maar zeggen. Ja, zeker. En ik denk dat de manier waarop de visie van Nicole daar in de speeltuin daar is neergezet, dat het voor iedereen is, voor iedereen, alle mensen, of je nou een grote beurs, kleine beurs, iedereen uit Roermond, die is daar te vinden. En dat is een ontzettend mooi instrument. Ik denk samen spelen, van kleins af aan elkaar ontmoeten. Daar begint het, denk ik. En ook hoe je echt iedereen is welkom daar, met of zonder beperking. Daarin zijn ook voorbeelden in de speeltuin. En dan nog hoe de vrijwilligers betrokken worden. Ja, en je ziet het inderdaad aan de reacties. Dat het niet alleen de Roermondse Vrouwenraad zo vond, maar dat heel Roermond dat omarmt. Hè? Ja, en dat is heel mooi. Ja, ja, dat is wel heel vaak degene die het doet. Die zegt, laat maar eventjes. Ja, ik snap het wel. Heel herkenbaar. Ja. Nicole, dan ben je begonnen bij die speeltuin, ook omdat je vader daar natuurlijk, kan het niet anders dan toch even te noemen. Je bent er zelf opgegroeid, je hebt er zelf gespeeld, maar jouw vader heeft daar ook een leidende rol in gespeeld, samen met andere mensen, al tientallen jaren geleden. Hij heeft dus heb je daar nog aan teruggedacht? Ja, ik heb de eerste dag denk ik toch wel met tranen over mijn wangen rondgelopen. Ja. Want als er ene hierboven... trots is. Ik denk ook dat er maar één iemand is die beseft wat het echt allemaal inhoudt. En ik ben zelf ook... ik ben natuurlijk opgegroeid met een bekende Roermondenaar als vader. En dat is niet altijd even makkelijk. Je bent altijd de dochter van. Je moet altijd een beetje een voorbeeldfunctie hebben. Je moet heel veel wachten en heel veel geduld hebben. Heel wat niet van nature niet echt in mij zit, zeg maar. En pas nou dat ik eigenlijk het werk van de speeltuin zelf doe en helaas ook is pap dan jong overleden. En pas nu besef ik eigenlijk wat hij altijd heeft gedaan. En heb ik daar eigenlijk veel meer respect voor. En weet ik eigenlijk waarvoor het allemaal is geweest. Het is allemaal voor het grote doel geweest. Samenspelen tegen een betaalbare prijs in Roermond. Dat geeft ook wel een heel fijn gevoel. Hele mooie herinneringen. Ja. Prachtig, ja. Ook meegekomen is Maus, secretaris van de Vrouwenraad. Hartelijk welkom. Hoe heb jij het proces ervaren van die uitverkiezing en die voorbereiding? Ja, daar zijn wij als Vrouwenraad altijd intensief mee bezig. Half jaar voor de datum 8 maart, Internationale Vrouwendag, de dag van de uitreiking. Komen wij al samen om te kijken van welke vrouwen zouden daarvoor in aanmerking komen. En zoals Fanny al zei, voor dit jaar was het wel heel duidelijk voor ons dat dat Nicole zou zijn. En daarnaast reiken wij ook die dag de parel van Roermond uit. En dat gebeurt dan steeds in overleg eigenlijk voor met de elkaar. mensen die niet weten wat de parel is, misschien kun je dat even toelichten. De parel is eigenlijk een soort aanmoedigingsprijs voor de jonge vrouwen in Roermond die het verschil maken. Nou, het kan op verschillende gebieden zijn, op cultureel gebied, maatschappelijk gebied enzovoort. En dit jaar zullen dat 2 parels zijn, dus daar zijn we ook heel trots 2 op. pareltjes en die gaan we uitnodigen. Ja, zeker. Die komen binnenkort en dan kunnen zij zelf zelf hun verhaal doen. Ja, zeker. Ja. Want wie zijn dat dit jaar? Dat zijn dit jaar Jessica Driessen en Angela Storm. En zij hebben een heel mooi initiatief gestart voor de jonge vrouwen, bewoners van Roermond, die het niet zo breed hebben. En zij bieden daar 2-jaarlijks een beurs aan waar zij gratis kleding kunnen komen halen. Mooi. Ja. Is het nou zo dat mensen, andere mensen kunnen aandragen bij jullie? Ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Dus wij schrijven verschillende vrouweninstanties aan binnen Roermond. Wij werven ook
op de socials. Dus iedereen kan aangedragen worden. En zo is het proces eigenlijk elk jaar. Ja. Ja. Op Internationale Vrouwendag gaat het allemaal gebeuren. Klopt. Is het iets waar je al naar uitkijkt, Nicole? Ja, zeker, ik heb daar zeker wel zin in. Heb je een nieuwe jurk gekocht? Of, Dat. Mooi. Ja. Dus ik heb er heel veel zin in. Maar ja, ik vind het voor die dag belangrijk om uit te dragen. Samen doen is samen vieren. Dus Zeker. ik hoop echt dat al die mensen, daar wil ik dan best graag een oproepje voor doen. Al die mensen die mij door de jaren heen in de speeltuin hebben geholpen. En dat zijn echt heel veel geweest. Hè, want iedere keer was er wel weer een ander idee, een ander project. En heb ik weer andere mensen gek gemaakt om te helpen. Ook heel veel bedrijven, maar ook gewoon handige mensen. Loodgieters, elektriciëns, maar ook grote bedrijven. Ik hoop dat iedereen gewoon komt meegenieten, zeg maar. Want je kunt het niet alleen. Niemand kan het alleen. Niet. En ik vind het echt heel belangrijk om dat aan te geven van mensen. Alleen samen kunnen we het Roermonds erfgoed in stand houden. En Mooi. doe dat ook. Oké, nou lijkt me een prachtige afsluiting. Hartelijk dank voor jullie komst. En veel plezier bij het uitdelen van de speld. Geniet Zeker. ervan. Dankjewel. Huub Polle was een succesvolle groenteman die later in zijn leven zijn roeping vond, zijn passie ontdekte. Hij werd fijnschilder. Intussen is hij overleden, maar er komt nu toch een boek over zijn werk en een tentoonstelling. En daarvoor gaan we praten met Roel Pollen. Hartelijk welkom Roel. En Lara, de dochter daarvan. Het is een heel bijzonder verhaal eigenlijk, Roel. Hoe zijn jullie op het idee gekomen om dit te gaan doen? Goh, ja, we schreven in het nawoord eigenlijk al van, het begon bijna al op de koffietafel, om het oneerbiedig bijna te zeggen. Omdat we zoiets hadden van, ja, mijn pa die wilde eigenlijk altijd zelf wel graag een boek. Gekscherend, hij wou van Kruidvat-uitgaven, die maakte hij wel zelf. Dus hij DTP'de zelf wel zijn eigen boekjes. Ja. Maar hij had nooit echt een mooi, groot oeuvrewerk. En bij leven kom je daar vaak niet aan toe, eigenlijk heel jammer. Maar toen hij relatief snel overleden is... Wanneer is hij overleden? In 2023, in augustus. En hij werd ergens in april, zo'n beetje april-mei ziek. En kanker. En ja, dat ging ontzettend snel. Dus we hebben heel snel afscheid moeten nemen eigenlijk. Omdat het traject wat rommelig was. En voordat we wisten was hij overleden. En toen hebben we eigenlijk samen tegen elkaar gezegd van ja, dan moet een boek komen. Want jij werkt voor een deel ook in de communicatie en Lara houdt zich bezig met kunst, maar ook met ontwerpen. Dus dat was een prima combinatie. Jullie hadden het hele team al in huis. Ja, precies. Ja. Hoe begin je dan? Want hij heeft heel veel werken gemaakt. Hoe ga je dan aan de slag? Begin je dan met zijn kamer te bekijken? Of zijn schilderijen? Nou, we hebben het geluk dat we een vader en opa hadden die zeer zorgvuldig was. Hij was een fijnschilder, maar ook in zijn administratie was hij had hij alles goed op orde. Dus hij had eigenlijk zijn hele oeuvre best goed in kaart gebracht, zoals op zijn eigen website. Hij had de fotografie van zijn eigen werken best goed op orde. Alles gedocumenteerd. Alles gefotografeerd, alles genummerd, alle maten. Dus dat heeft ons ontzettend geholpen om uiteindelijk het boek vorm te geven. Want als je dat zeg maar ook nog allemaal moet gaan uitzoeken en je moet kopers van werk gaan opsporen. Precies, want soms zijn er geen foto's of geen verhalen en dan is het een beetje onduidelijk. Precies. Maar ja, je kunt niet een beetje een gokje doen. Van... Nee, nou daarom. En als je het dan naast je werk zou moeten doen of naast je school, ja, dan is het bijna ondoenlijk om zo'n boek in elkaar te zetten. Dus pa heeft ons daar ontzettend in geholpen. Hè. We gingen goed uit de startblokken. En voor de rest zijn we eigenlijk, toen we dat plan hadden opgevat, zijn we gaan zitten. En dan heb ik gezegd van ja, wat gaan we er eigenlijk van maken van het boek? We wilden er ook wel een leuk boek van maken in de zin dat het niet alleen maar zo'n achtereenvolgende opsomming van schilderijen is. En natuurlijk staan er heel veel schilderijen, want die heeft heel veel schilderijen gemaakt. Maar we hebben er ook eigenlijk leuke hoofdstukken tussen waar we zijn wonderkammer eigenlijk gaan bekijken en waar we zijn atelierpraktijk in kaart hebben gebracht. En voor de rest alles thematisch in kaart gebracht. En niet te vergeten de gedichten. Ja. Als we naar de man gaan, Lara, wie was het? Wat was het voor een opa?
Ja, ik heb altijd sowieso heel close geweest met mijn opa. Dus ook al met allemaal openoma's. Maar ik had alleen met hem had ik specifiek... een verhaal van mijn moeder vaak zeggen is dat wij konden vroeger dan tegen elkaar gaan praten in fantasietaal of zo. En dan begrepen we precies wat we dan bedoelden. En ook later... ik heb natuurlijk altijd heel veel met mijn opa gehad, omdat ik wilde kunstenaar worden, vond ik natuurlijk heel leuk. Je hebt een beetje de talenten. Ja, precies. Ja? Dus iedere keer als ik iets maakte, dan stuurde ik het altijd eigenlijk al meteen naar hem. Ik wilde altijd kijken wat ik maakte en ik kon hij ook altijd feedback op geven. Weet je, hij was wel streng. Ik begreep dat je zelfs als kind al in zijn atelier speelde. Ja, ik heb echt, ik wilde altijd ook kunstenaar worden sinds ik klein ben. Dus daar kon ik elkaar heel erg in vinden. En daarnaast ook natuurlijk heel erg hij was ook een hele diepe denker, net als ik. Dus we konden ook echt dan gaan wandelen, ook tot ik dan 10 of zo. En dan kon ik echt uren praten over... Een beetje filosofische gesprekken. Ja, over religie en het universum. Maar dan andere volwassenen waren dan van... meid, hou erover op. Maar dan, mijn opa kon dan helemaal daarin meegaan. En, fantastisch. Ja. En jij hebt natuurlijk de kans om naar de kunstacademie te gaan. Mm-hmm. Maar dat had hij niet. Hij was groenteman. Ja. Hoe beleefde hij dat? Vond hij dat een gemiste kans? Of hoe zat dat bij hem? Goh, nee, ik denk dat dat voor hem nooit een optie is geweest, een reële optie is geweest. Ik heb het in een boek ook geschreven. Ik denk uit het milieu waar je, een klein dorp waar je uitkomt met een boerengezin, dan staat dat niet voor jou in de sterren, zou ik maar zeggen. Dus ik denk dat hij dat nooit als een reële optie heeft gezien. Maar hij is altijd heel creatief geweest en zowel in zijn beroep als naast zijn werk eigenlijk wel tekenen. En hij maakt ook een logo en dat soort zaken precies, in zijn werk als groenteman. Ja, dus precies. dat kwam er toch wel een beetje uit. Ja. Wat op zijn schort stond, op de schorten in de winkel stond. En dat hij allemaal zelf ontworpen heeft. Mijn geboortekaartje getekend bijvoorbeeld. Dus dat deed hij altijd er wel bij. Maar er was eigenlijk nooit tijd om echt met de kunst bezig te zijn. Omdat je gewoon een gezin hebt en druk. En op een gegeven moment verandert dat, begin deze eeuw. In het boek staat de opkomst van het groot winkelbedrijf, hoe het gespecialiseerde groente- en fruitzaak, moeten ze helaas de deuren sluiten. Dan gaat het niet zo goed met je vader, maar dan herontdekt hij eigenlijk de kunst. Ja, klopt. Hij heeft best wel een knauw gehad van het eindigen van zijn zaak. Hij heeft gezegd, hij vond het mooiste beroep wat er was. Alleen het ging op een gegeven moment gewoon niet meer... je kon in een klein dorp niet zo'n speciaalzaak ophouden. En zeker in die tijd. Tegenwoordig zie je dat die nichewinkels wat meer weer ruimte krijgen. Te komen, ja. Maar in de tijd dus rond het... Ja, dus echt op het punt dat de euro kwam... Toen was het gewoon eindig. En toen is hij eigenlijk een hele tijd wel behoorlijk depressief geweest. Maar in de aanloop daar naartoe, ik ging het huis uit, mijn broer was al het huis uit. En toen kwam er een ruimte vrij, of meerdere ruimtes in de kamers waar die met zijn hobby aan de slag kon. En hij was dus al begonnen met schilderen. En daar had hij natuurlijk toen in één keer heel veel tijd voor. Hij is ook begonnen met Bob Ross. Klopt. Ja, de bekende Bob Ross die heel snel de boompjes erin zet. Precies, Happy Little Trees. Dat klopt. Dat kwam toen een beetje toen hij weer begon te schilderen. Of eigenlijk is het bijna een aanleiding geweest om weer dat schilder op te pakken. Hij zag het op tv en je kon daar zo'n hele sets, verf en kwasten en alles van kopen. Dus dat was voor hem een hele mooie aanleiding om te starten. Alleen binnen de kortste keren maakte hij ook Bob Ross werkjes vrij snel. En toen was daar de lol wel een beetje vanaf. Hij ging echt een stuk verder. Hè? Want in het boek zie je nu een soort staalkaart van zijn werk. Natuurdingen, stillevens. Hij heeft ook wat geëxperimenteerd met landschappen en andere dingen. Dat komt heel mooi in het beeld. Hij wilde zich ook steeds, je gaf wel aan, hij was een perfectionist. Hij wilde zich ook steeds verbeteren. Wat heb je daarvan meegekregen? Of hebben jullie daarvan meegekregen? Ik denk dat ook, hij heeft altijd gezegd zo van, dat hij niet creatief was, vond hij dan van zichzelf. Want bij hem ging het echt om, de kunst voor hem was inderdaad om het zo goed mogelijk te kunnen nadoen. Dat was iedere keer was het ook dan, dit was goed, maar het kan altijd beter. Hij zat bij het volgende. En hij had echt gewoon, ik denk sowieso in het leven sowieso was hij gewoon, hij was altijd heel erg gefocust op... ambitieus. Ja, maar hij dacht ook altijd van heel veel detail, denk ik. Hij was heel erg bezig als we dan
ergens waren, wist hij gewoon heel veel over alles en over elk takje en blaadje, wat voor soorten er Je was. vond het echt een fantastische man, of niet? Ja. En ik denk dat ook gewoon met Schil dat hij een beetje diezelfde mindset had, van dat hij gewoon heel erg alles in... Dat in inspireert dan. Ja. Als je dezelfde mindset hebt. Ja. Ja, natuurlijk. Want Ja. wil je met het boek bij mij thuis komen brengen, Roel? En toen vertelde je ook inderdaad dat hij helemaal bezig was met materiaal, expressie, met technieken, et cetera. Heeft op een gegeven moment ook nog les gevolgd bij een meneer, moet ik even spieken hoe die ook weer heet? Maarten Beauvais. Die bedoel ik, Ja. zo'n moeilijke naam. Ja. Ja. Daar heeft hij het nodige van opgestoken. op een gegeven Ja, moment. klopt. Hij is dus op een gegeven moment op het stilleven uitgekomen en is daar helemaal voor gegaan. Alleen hij liep tegen zo'n soort glazen plafond aan. Hij kwam gewoon niet verder met zijn technieken eigenlijk. En toen is hij via ooit op Maarten Beauvais uitgekomen in de buurt van Antwerpen. En daar is hij ruim een jaar naartoe gereden, 1 dag in de week. En die heeft hem eigenlijk door dat glazen plafond heen geduwd. Want hij kreeg in één keer technieken die hij nooit had geleerd. Hè? Dus hoe bouw je de ondergronden op? Juist. Hoe bouw je een palet op? Hè? Met verf, met kleuren. Hoe doe je bepaalde materialen? Hij wilde heel dolgraag eigenlijk leren. Dat lukte hem gewoon zelf niet. Glas, metalen, of zilver. Dat zijn hele moeilijke zaken om op het doek te krijgen. En dat heeft hij daar eigenlijk allemaal geleerd. En na een jaar zei Maarten tegen hem van, nu hoef je niet meer te komen, kan je Huub, niks want meer leren. nee, ja, echt serieus. Ja, Hij zei na een jaar van, Huub, kom maar niet meer, want ga nu maar weer verder. Ja, Dus zelf. dat is ook een van zijn grote voorbeelden, begreep ik. Een van zijn leermeesters in ieder geval. Ja. Henk Helmantel was is een hele bekende schilder in de fijnschilderkunst. Dat was ook een inspiratiebron voor hem. Ja. Ik begreep dat hij naar die mensen toe ging. Ja, hij was regelmatig. Hij heeft in het boek noemen we 3 van zijn echte leermeesters. Eén is Maarten Beauvais natuurlijk, vanuit de opleiding dan. In de winkel kwam altijd Harry Op de Laak, bekende Limburgse kunstenaar. En die gaf hem ook vaak tips. Want mijn vader had, toen hij de winkel nog had, zette hij ook regelmatig in zijn schilderij in de winkel als hij iets klaar had. En dan gaf Harry daar altijd feedback op. En Cornelis Lemaire is ook iemand die sprak hem heel erg aan. En daar heeft hij inderdaad gewoon op een gegeven moment de stoute schoenen aangetrokken en contact gelegd en zegt, mag ik een keer langskomen? En dat contact is eigenlijk ook daarna wel regelmatig kwam hij eens daar. Of dan kwam Cornelis een keer naar zijn tentoonstelling. Dus zo deed hij overal zijn kennis wel op. Een deel van de inspiratie kwam uit de groente en fruit, waarmee hij begonnen is. Wat ik zelf wel heel grappig vond, die hij ook mooi in beeld brengt. Maar daarnaast gaat hij ook allerlei andere dingen ontdekken. Dingen die hij vindt. En je had het al even over de Wunderkammer. Hè? Dus het idee waar wetenschappers hun bijzondere dingen etaleren. Hij had zo'n Wunderkammer. Jij moet daar wel vaak geweest zijn. Ja, zeker. Want vooral, toen is hij een keer verhuisd. Dus hij had maar in het eerste huis had hij echt gewoon zo'n enorme kamer. Dan hadden daar van zo'n Venetiaanse maskers en van die schelpen die hij dan had gevonden. En dan bakken met knikkers. Dus wij konden dan echt gewoon perfect verhaaltjes spelen natuurlijk. En met al een echte schedel had hij daar staan. Een echte schedel, ja. Ja. Dus eigenlijk illegaal, maar... En was dat voor hem zijn inspiratie of waarom was dat? Ja, hoe hij te werk ging was dat hij had eigenlijk zijn ezel en dan had hij zo'n doos met een witte achtergrond. En dan kocht hij gewoon voorwerpen uit die kast. En dan zette hij ze echt precies zo neer. En dan maakte hij natuurlijk wel een paar foto's om dan een raster te maken om het te krijgen. Maar dan keek hij echt gewoon live eigenlijk van het object zelf af. Ja. En als er natuurlijk dan groenten bij waren, dan moest hij tussendoor nog in de koelkast en zo. En dan ze aanpakken. Dus hij gebruikte dan wel foto's, maar het grootste deel was dat hij echt gewoon letterlijk keek naar het fysieke voorwerp. En jij hebt als kind dat proces gezien. Daar heb je nu natuurlijk veel aan. Ja, ik ben natuurlijk zelf wat minder... ik werk wat meer met surrealistischere dingen en zo. Ja. Maar ik merk wel dat ik heel erg dat streven heb van hem. Zo van, als je dan iets van een jaar ouder is, dat ik denk van, ach, slecht. Ja, ik wil het nu weer beter doen. Dus daarin, daar heb ik natuurlijk zijn wunderkammer / atelier een heel goed deel georven. Dus dat is nu, ons tuinhuisje is nu eigenlijk helemaal omgebouwd met
al die voorwerpen en zijn oude Wauw, ezel en mooi. zijn kwasten Leuk. en zo. Dus, Oké, je hebt echt een plek in huis eigenlijk waar het levend wordt gehouden. Ja, Want, ja, ik wilde al toe naar de tentoonstelling, maar in huis hebben jullie dus eigenlijk permanent een soort plek waar zijn geest kan verblijven. Ja. Plezier kan Ja, het is ook heel blijven gek. maken. Dat vond ik ook heel raar toen we dat weer hadden opgebouwd, een tijdje na de begrafenis. Toen kwam ik daar binnen en het was weer precies zo. Het rook zo hetzelfde en zo. Ik was zo, dus alsof hij hier nog net was of zo. Ja. Logisch. Dus op een gegeven moment hebben jullie gezegd, nou we gaan toch een boek maken en een tentoonstelling. Die is in de Art Gallery Roosendaal in Montfort te zien. Wat gaan mensen daar zien? Ja, we hebben natuurlijk nog, hij heeft heel veel verkocht bij leven. Maar we hebben natuurlijk nog, ja, hij heeft ook een heel oeuvre gemaakt. Ja. Dus we hebben ook nog, ik denk tegen de 80, 90 werken van hem. Dat is echt veel. Ja, hebben we nog beschikbaar. En samen met Ton en Matteo van Art Gallery Roosendaal hebben we een selectie gemaakt. Zij nemen daar vaak de leiding in om te zeggen, van, nou, wat vinden wij mooi om neer te hangen. En daar is eigenlijk een potpourri van zijn werk wordt daar tentoongesteld. En we presenteren dan daar ook het boek. Ja. Van wanneer tot wanneer is die galerie? Dus de vernissage is op de 21 februari, een zaterdag, dat is op uitnodiging. En vanaf de zondag daarna tot tweede paasdag, op 7 april. Is het ook mogelijk dat mensen daar werken kunnen kopen? Want Ja, ik kan me voorstellen dat je dan bijvoorbeeld zegt, ik wil bijvoorbeeld een stichting opzetten om dat erfgoed levend te houden of iets dergelijks. Hebben jullie daarover nagedacht? Nog niet. Oh, Nee, nou. nog niet. We hebben nog niet. We hebben dat nog niet gedaan. Ik weet wel dat het bestaat en dat het Je ook. zou kunnen denken om het leven te houden. Om Of ook dat je werk weer koppelt aan een soms terug te prijs of halen wat dan ook. en Ja, weer of in de uit te markt te lenen zetten, ja. of zoiets. Of een Ja. beurs voor jonge studenten, weet ik veel. Ja, wie weet. Denk even mee. Ja. Wie weet. Het boek is nu de eerste stap en Ja. de afsluitende tentoonstelling bij Art Gallery Roosendaal. En hij zat ook nog bij een galerie in Vught van Loon Galleries. Daar willen we dan later ook nog eens een keer een eindtentoonstelling. Want dat waren de 2 grote galerieën waar hij eigenlijk bij... Ik heb nog een vraag eigenlijk een beetje tot slot. Jullie zijn het proces ingegaan. Er ligt nu een prachtig boek. Er komt een mooie tentoonstelling. Heb jij nu op een andere manier leren kijken naar je vader door dit hele proces? En dat ga ik jou zo ook vragen natuurlijk. Ja, nou, dat is een diepe vraag. Heb ik daar... Wat me in elk geval wel overdonderde als je met het boek bezig bent, is dat wat een enorm creatieve en wat een enorme creatiedrang hij had. Want als je ziet wat hij gecreëerd heeft, zijn uiteindelijk meer dan 500 werken, waarvan we er tegen de 300 in het boek, bijna 300 in het boek hebben. En als je dan ziet, dat maakte wel trots, dat je ziet van, goh, wat heeft hij allemaal bij leven allemaal gemaakt. En wat heeft hij in een toch relatief korte tijd een mooi oeuvre achtergelaten. Dus in dat opzicht kijk je er eigenlijk een beetje op afstand naartoe. En met trots als zo'n, is het wel mooi dat nu in dat boek tot leven komt weer. Mooi. Hoe is het voor jou, Lara? Ja, ik denk vooral dat de gedichten waren voor mij impactvol. Ik heb natuurlijk documenten voor. In het boek staan gedichten voor de helderheid. Ja, hij was ook Ja. een dichter. Dat deed hij wel gewoon een beetje erbij. Van een ja. keertje een dichtbundeltje uitgebracht. Maar ook bij sommigen maak je dan een gedicht bij een schilderij of zo. Dus ik heb er heel veel moeten doorlezen om te kijken welke waar hij paste en zo. Maar wat ik dan het meeste mij opviel was vooral dan dat hij bijvoorbeeld een gedicht over bepaald iets wat hij dan, denk 10 jaar voordat ik geboren ben, dan had geschreven. Ik ga nu 10 jaar mee overdreven, maar ik zal het punt. En dan was het gewoon iets wat ik precies zo op die manier dan een keer heb gedacht. Of dan heeft hij dan exact zo voor. Dan vind ik dan toch... Ja, vind ik dan zo gek om over na te denken. Van, hij was er dan zo voor mij. Dan toch wel wanneer lijkt dan zo op hem. Dat vond ik dan wel... Dan zat je op dezelfde golflengte. Ja, precies. Mooi. Nou, heel fijn dat jullie hierover wilden komen vertellen. Heel veel succes en heel veel plezier. En hij zal wel toekijken vanaf een wolkje met een penseeltje, denk ik, met een kwast. Ja. Oké, dank je voor jullie komst. Dankjewel. Dankjewel. Ja, beste kijkers, dit was Midden-Limburg op zondag. We hopen dat u ook weer met plezier heeft gekeken. Heb je nou een mooi verhaal te vertellen of ken je iemand die een mooi verhaal te vertellen heeft? Laat het ons weten en wellicht zit hij of zij de volgende keer bij ons hier aan tafel. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.